1999, het is daar hier ons opboom geweest. Maar hij heeft face-to-face, hij was zo opgehouden. En hij heeft mijn paroe geschiet en mijn paroe gehaald op een cirkel. En wat alle weer kon kijken te staan te lezen hier waar ik. Maar niet meer, hij zei het aan niet gezien, hij weet niet hoe wanneer was ze ja buiten niet. Maar ik weet niet nou hoe het was weer niet, maar zoals ik kan gestaan, was het een bullet wat die elkaar gekomen had, wat die kop gegaan had. Oh, zo baie sad wanneer ze zit jou. Het is makkelijk voor ons om te zien. Ze heeft niks aan het leven opgegeven.